Een 28-jarige man uit Boelenslane is in de nacht van woensdag op donderdag om het leven kwam op de Fjouwe Roerden in het dorp. De man is op politieagent inrieden, waarna de politie het vuur op de automobilist iepen had. De man rekke zwier verwoenen en is op het plak van het incident verstoren. Het incident baarde bij Jurre de Haan voor de door. Hier de knallen en... Ja, ik ben de wekker van de knallen en dat wie kreeg als we er een vuurpad aanstutsen. Dat wie een heel snel een aantal knallen achter elkaar. Dus dat het zo jeugdwijs die aan het hoeren is. Maar nee, het bleek al vrij snel inderdaad dat het om iets zo was gegaan. Protte sirenes, ik zeg al vrij snel, er waren al in heel kwartier protte politieauto's te plak. En voor de rest konden we er weinig zien. Ja, politiemeesten die onderaan met de zaklampen, maar en we willen al vrij snel alle garages hebben met lint. Tongersdagmorgen, iedere betiet, is de politie voortendrechts begonnen met een groot onderzoek. De Rijksrecherche in opdracht van het Openbaar Ministerie stuurt het onderzoek aan. De man hier bij Kattenbra een stapteken van de politie negeert en is vervolgens uitnaaid. Op de Fjouwe Roerden kwam het aan confrontatie. Hoe dat precies gaan is, wordt door de Rijksrecherche onderzocht.